Internationale spanningen lopen op. En er zijn steeds meer landen in het bezit van ballistische raketten die in potentie Europa en dus ook Nederland kunnen bereiken. Diverse landen werken individueel aan steeds betere technieken om zich tegen een raketaanval te beschermen. TNO werkt nu aan toepassingen waarmee die verschillende landen gezamenlijk raketten kunnen opsporen en uitschakelen. Er wordt daarbij samengewerkt met de NAVO-partners en de Nederlandse industrie. Het detecteren van een raket gebeurt met geavanceerde sensoren en radarsystemen vanuit de ruimte, op schepen, in vliegtuigen en op het land. De systemen kunnen een raket tot ver buiten de dampkring opsporen en volgen. Wanneer een van de systemen een raket detecteert, wordt er een waarschuwingssignaal gegeven. Dat signaal wordt direct doorgespeeld aan de defensieeenheden van alle betrokken landen. De vermoedelijke baan van de raket wordt berekend en de meest geschikte plaats om de raket te onderscheppen wordt bepaald. Vervolgens wordt de raket door een van de internationaal gekoppelde afweersystemen vernietigd. Tijdens internationale militaire luchtverdedigingsoefeningen ligt de nadruk op koppeling en samenwerking van geavanceerde radarsystemen en wordt dit systeem veelvuldig en zorgvuldig getest. Zo helpt TNO Nederland als sterke samenwerkingspartner in de verdediging tegen ballistische raketten.